Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De ijswegencentrale van Haas maakt het hem gruttersvargen over het gedrag van de reetrieders. Aanzettings bij de Tennis vernegeerd en gewoon klunen zelfs oer het spoor. De meeste reetrieders gedragen haar keurig en haar onder de aanzettings die de ijswegencentrale pleert staat. Maar dat docht dus net elke nien. Begelijks bij deze spoorbregen dat het ijs viersen te tin is. Met jou niks. Of de meesten kennen het leren of ze willen het, maar dat is wel eens frustrerend. Want hoe gevaarlijk is het? Weten mensen wel wat voor risico's dat ze nemen? Onder deze bregen lijkt me 4 centimeter ijs. Ik op het Van Haringsma-kanaal, dat het ijs lang en vertrouwd is, nemen reetrieders grote risico's. De ijswegencentrale roept reetrieders op de boorden te volgen. De ijsgekte die houdt aan. Meer dan 1000 reetrieders binnen vanmorgen begonnen aan de Alversterrentocht. Vooral een protte reetrieders van boeten de provincie binnen van de morgen reden zonder. Er moet op gewoon plakken klunt of zelfs kroept worden. Maar de echte fanatiekelingen het er graag verroer. Ik had mee mogen rijden, maar ja, hij gaat niet door. Dus er moet er wat gebeuren. Dus dan gaan we alternatief maar rijden. Er is geen kruisje voor de reetrieders die de finish hellen, maar voor zelfs wel een prachtig mooie ondervinding. Ik de Alvermarretocht die het plan stier versnijden, gaat net terug. Krijgt liekt als bij de Alversterrentocht gaat veiligheid voor alles. De laatste meeting op de kolk in Snits. Hier zo'n 12.000 rieders starten en finishen. Het is likkertje te tin. Even later bepalen de rionhaden in een speciale vergadering dat het net terug in kan. Op 2 plakken, op de kolk in Snits en bij de breg in Watzijn is het ijs net dik genoeg. Helaas, deze 2 kniepenpunten konden wij net oors besluiten, maar pijn in het hart, want we willen ze graag rijden en ik weet dat meesten die tocht hebben wel naar Safle hier, maar het kan net. Boer Pieter Bouma van Marm maait trogjen maait bijvoering van zijn vee in het Boetendiekslaan van het Frieske Geer. Dat het de pachtkamer van de Louter Rechtbank Jood bepaalt. Bouma pacht het land van het Geer in het Noorderleeg. Nevens het Frieske Geer brengt Bouma zijn vee te betiet in het land, met er ook die bijvoering mat. En dat bijvoering zou min wijzen voor het natuurgebied en dan vooral voor de graaidevogels. Maar de rechtbank houdt Bouma gelijk omdat er niet hoe het bijvoering stiert in het pachtcontract. Nevens Bouma is het krijgt goed voor de graaidevogels dat er vee omrint. Snitser popbands krijgen definitief geen oefenruimte onder de oude geobregen in de stad. De plannen daarvoor waren al heel klaar, het hield weer ik, maar toch zocht de gemeente Zuidwest-Friesland ervan aan. De reden is dat het dreig is om bij de kelder te komen. Het enige paad erheen is door een fietspad. Er wordt nog omsjoen naar een nieuwe locatie. Er is geen redding meer mogelijk voor de Friese stoomtreinmaatschappij. De provincie, liek goed dat de gemeente Zuidwest-Friesland, willen er geen hulp in steken. In november verliene hier ontspoorde het ambitieuze project dat Kloften toeristenloeken mast. Een terugstart komt er voor eerst ook net. De gemeente Zuidwest-Friesland en de provincie willen er net nog eens een bedrag van op zijn meest 2,7 miljoen euro in pompen. Ja, want op een bepaald tijd houdt het financieel op en dat is nou aan de water. Hoe wordt het nog verder? Want was je hem dan het faillissement al en stap je hem misschien daarna nog weer een keer in? Dus, de curator die wikkelt denk ik nou dat faillissement al. En dan is dit eindig. Dat is gewoon dien. Een sanneemde taskforce die plannen maken had om de spoorverbinding tussen Staren en Snits toch te realiseren, is bot teleurgesteld door het Nijs. En dan toch nog even waarom naar de Alversterrentocht. De echte tocht kon net voortzitten, maar de Lietse variant wel. 1 of zo? 2, 3. Alversterrenvoorzitter Wiebe Wieling houdt vanmorgen het startschot voor een Alversterrentocht van de band van De Diek. Een squalle die het onderdeel is van Pieter Jellers, dat Wieling bestuursvoorzitter van is. De tocht wordt lieten rieden op de kleine wielen bij Ljouwt en is krijgt wat minder lang als de tocht der tochten. Maar de willen onder de goed 200 squalband en de leerkrachten is er net minder om. Het waren er nog. Het vriest vannacht matig onstreng. Tussen de zon en 11 graden. Het is een heldere nacht, maar een beetje wien. Morgen een volle winterdag, mooi reetrieders waar, maar zinnen en een zwakke natte eerste wien. Het wordt een graden strijden, 4 onder 0. Morgennacht dan nog matige frost. Het vierde fruitsjoch snijden wordt een oergangsdag naar Taiwan, maar nijwieke temperaturen van 4 graden boven 0. En dat zag je deze kwartier dadelijk niet op vreed, maar Roelof Lausma en ik meld me bij meer Fries Nijs aan om 6 uur.